Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Ik maak van Cornelia mijn botergoed oprommen. Romke zal me helpen, maar krijgt dan niet een volle beter idee. Nou ja, volle beter. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krullind heer, meiding hoentje sabretaal, harkje gauw naar dit verhaal. Auto's op een stoepen. Tomke zit op een vlier. Oeral leidt botersgoed. Zijn kast is leeg en de bak met auto's ek. Nou, moest alles maar mooi weer opruimen hier, Tomke. Toch de auto's maar in de bak. Dan zetten we die haast weer creërs in de kast. Zal ik te helpen, Tomke? Oh ja, dat is goed. Het ben wel een hele protte auto's, her. Tomke gooit een auto in de bak. Goed zo. Romke neemt een raceauto in de bek en doet hetzelfde. Ik vind niet oprommen. Ik wil boeten watsen met de auto's. Ik weet wat. We gooien een paar auto's in een bak en dan geven we er lekker mijn boeten daar. Ja. De groene trekker komt in de bak en de melkwijn en 2 vrachtauto's en een jeep en een raceauto en nog volle meer. En dan rollen ze heel stil de bak naar de achterdoor. Kom maar, Tomke. Cornelia zit met de noes in de kranten. Die shirt is net. Tomke en Romke sloepen oer het paadje de tuin in. Waar zijn we boatje, Romke? Nou, net in de tuin van dat shirt Cornelia huis. Ik weet al wat. Wij boatje voor op een stoepen. Ja, dat is een goed idee. Daar kunnen hele grote auto's op. Dat wordt een grut parkeerplak. Ze rollen de bak met auto's de stoepen op. Tomke zet de molkauto op een tegeldel. Romke helpt met de orenauto's. Zo? Ja, op elke tegel komt een auto. Even later is de bak leeg. De auto's binnen op, Tomke. We moeten naaien, Helly. Ja. Het parkeerplak is nog lang net vol. Er zijn nog een hele protte tegels op de stoepen. Romke en Tomke rennen weg met de bak het paadje op, naar de achterdoor. Ze loeren de kamer in. Cornelia leest nog heel de kranten. Kou, neem een kemmeke. Tomke en Romke sloepen Tomke zijn kemmeke weer in. Romke smiet een grote bus in de bak. Ho! Boink, gaat het? Sst, voorzichtig, Romke. Aast je het Cornelia huis. Oh ja. Huh? Wat weer dat? Ik meende dat ik wat jadde. Oh, dat binnen Tomke en Romke verzeld. Die binnen drok aan het oprommen. Ik slaast maar even hoe vier het ze binnen me oprommen. Heel stil lissen Tomke en Romke weer een protte auto's in de bak. Romke vindt de plastic boord ook wel mooi. Die maakt ik mij. Dan rollen ze together de bak weer naar de stoepen. Ik maak ze deze rieke tegels vol, Tomke. Eerst de boord. Die maak ik op het parkeerterrein. En daarachter zet ik de bus. Ik doe deze rieke tegels. De hele stoep is haast vol. In de vjette rent postbode Pieter met zijn postkarken op de stoepen. Postbode Pieter had het drok. Ik wil dat alle mensen hoe het past en maten. Nou, dan een brief in deze bus. En vlug een kaart in die. En kranten in die groene bus. Mijn kark is nog lang niet leeg. Postbode Pieter draaft achter zijn karken. In zijn hand had er een stapel post. Even, van waar wie deze kaart ik al heb.
Pieter shot naar het adres op de kaart. En net naar de stoepen. Net naar de auto's van Tomke. Maar de ene voert trapert er op een vrachtauto. Maar de andere voert op een mookwaai. En dan ploft er op de tegels van de stoependel. De kaart vlucht door de loft en het postkarken kiepelt om. Alle post lijkt op een stoepen. Dat is zeer. Al mijn skondere post lijkt hier op stritten. En waar het die stoepen je vol zetten met auto's? Tomke en Romke krijgen een dikke reerde holle. Dat gaan wij niet in, postbode Pieter. Nou, een mooie boel is dat. Cornelia had de kranten uit. Ze rint naar het kemmeke van Tomke. Maar wat is dat nou? Huh? De bak van de auto's is voort. En de meeste auto's ek. We binnen Romke en Tomke. Die togenierden. Bisse stikken uit naait. Waar zoen ze wezen? In het tuin misschien. Cornelia rint zijn hutsek in de tuin in. Maar daar ben Tomke en Romke ik net. Nee. Ze rint de stoepen op. En wat shot ze daar? Pieter de postbode. Oh jee. Hij leidt lang uit op een stoepen tussen de brieven en kaarten en kranten. Pieter? Ja. Waarom lijst je zo op een stoepen? En wat toch al die auto's zeggen? Nou, vreeg je dat maar aan Tomke en Romke, Cornelia? Ze hebben van de stoepen een parkeerplak maken. Togenierten. De stoep is geen parkeerplak voor auto's. Nou, koude auto's in de bak. Dan zal ik Pieter Oerijn helpen. Even later zitten alle auto's weer in de bak. Tomke en Romke matten ek alle post op, ziekje. En in het karkendwaan. Nou hebben we geen parkeerplak meer, Romke. Nou, ik weet wel een heel mooi parkeerplak voor die auto's. Oh ja? Waar dan? In die kast. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. De troep. De troep. De troep. De troep. Om je een troepensap, overal wij wel wat. Hier een stift, daar een dop, hier een beer, daar een pop. Ja. Die Romke. Juf wil graag weer kikkerdrill in de klasse ha. En Pier en Marieke die weten wel waar ze dat vinden kennen. Oh, rodding. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. De kikkertsprong. De squalle giet nog lang net in, maar Pier en Marieke binnen al onderwijs. Waarom weer saboteerd van een midje? Wie hier het eten allemaal krijgt op? Dus hij de mem was een fort. En dode zek. Ja, ik. Hey, zie wij even zien of er al kikkerdrill is? Waar? In die sleet achter het parkje. Hebben we nou wel even gesonteerd. Je vreeg om eens, waard al wat zoen hier? Zo wil wij kikkerdrill in de klasse ha. Dik op een genoeg in de klasse. Ja, overal. Kom mij, wie zo even. De band draven het parkje terug op naar de kikkertsleert. Nou, je valt net volle te sjen.
Alle jaar einde kroos. Aan de andere kant net. Maar hoe komen we daar? Gewoon. Springen. Bist gek. Wie is te breed? Valt er wat mee? Of dwars net? Nee. Do? Dat was kikkerdrill ziekje. Ik en net. Dodo is echt net. Ik zou het wel kennen. Opscheppen. Dat dan? Waarom zoek? Wat maakt aan de andere kant? Zie je nou wel dat ze het net doorst? Kom maar, die kunnen we omrennen. Daar bij de dik is aan de andere kant komen. Ik ren net om. Dan spring ik liever. Makkie. Nou, doe dan. Als het doorst. Oké. Wel mijn oorloop, hè? Ja, vanzelfs. Maar hoe kom ik dan weer om? Ja, springen. Waarom is het nog makkelijker? Hoezo? Ja, dan wist als het kist. Doe dan. Waar wacht nog op? Daar was het in. Thomas wat aan de kant gaan. 1, 2, 3. Weer bloost nou. Let op. Hartstikke idee. Nee. Oh. Allee, modder hier. Het is echt nog een vieze stjongsleet. Maar ik weet er haast. Kom hier. Ja, mijn hoorn. Dan loop ik die er weer uit. Oh. Hast al je troep hier? Hey, het lijkt wat gel. Al je glibbertroep. Oh, wat is het? Ja, het is kikkerdrill. Doe als een drill op mijn kop. Als het dan nog voelt. Ik ben dwaal. Ja, en go man. Ze is onder de modder. Maar is het eerst al onder de douche. En mijn kleen dan? Ik maak droge kleen, hè? Hoe kom ik aan oren kleen? Dus vanzelfs, grutte hoen. Kom maar naar huis. Gauw. Het is nog betiert gelukkig. Wat nou dus? Dus met me die binnendrommers net. Ik kan er net in zien komen. Ik ha geen kaai. Dankjes maar bij u onder de douche. Kom maar nou. Avanceren. Bij Marieke thuis stiet Pier al gauw onder de warme douche. In een omsjoch is er weer skin en roekt er wel lekker fris. Marieke haar mem stiet al kleer, maar een erem vol klien. Maar het binnenkleen van Marieke, oors had ze net. Nou, Pier jongen, ja, ik weet net. Ik ga je nog wel een spiekerbroek. Ja, die zal wel te iets wezen, ben ik bang. Je kist hem wel even proberen, maar... Nee, ik kom daar net in zien. Is het te krap? Ja, nou dan weet ik het ik net, Jer. Ik ga nog wel een jurk en een paar rokjes van Marieke. Die zal die wel passen, denk ik. Maar ik weet net als het wel... Ik ga net in een jurk naar squallen. Hé, mem. Ik ga echt naar een sportbroek, jongens. Ja, maar dat is wel heel koud nou, hè? Ben je met jou eronder? Dan ren ik hier onder vraap. Maar er zit niet oors op. Maar een lange trui van Marieke, het sportbroekje... en een paar reden majozoon rint Pier achter Marieke oor naar squallen. Troch alle gedoch komen ze echt nog te let. De squallen is al lang in. Sorry, juf. Maar we hier een pechonderwijs. Zo. En daarom ben je hem salet. Nou, mooi is dat. Wij billen haast jaloer onder gong. En wat stelt dit voor, Pier? Waarom rist er bij? Denkst du soms dat wij gymnastiek ha? Ik ga krek gymnastiek dien. Zo, do hast krek gymnastiek dien. En wat voor gymnastiek dan wel, als ik vreeg je mij? 4 springen. Ik ga de kikkersprong oefenen. Ja. Huh? Ja. Hoi! Ja. Voortgaan. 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 Papa en Beppe gaan weer voort. De bus staat al klaar. Dag Pake, dag Beppe, om de oren keer. Ja.
Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.